De jongste jeugd van PSV ontving de afgelopen periode tegenstanders van formaat op de hertgang. In de vorm van een toernooi werd er voor de clubs een situatie gecreëerd die lijkt op wedstrijddagen van een eerste elftal. Voor buitenlandse elftallen dus ook inclusief vliegreis en hotels. Ja, we spelen hier gewoon eigenlijk een mini-toernooi, noemen we dat. Dus we doen dat eigenlijk zonder prijzen, zonder uitslagen eigenlijk. Het is gewoon de minis van Ajax, Feyenoord en PSV en Liverpool bij elkaar. Ja, hier op de hertgang. En dat is gewoon puur genieten, puur voetbal. Waarin, zeker omdat je geen prijzen hebt, dat er geen belang is van er moet gewonnen worden. Spelen ook zonder scheidsrechters. Tegen wie hebben jullie gespeeld en hoe ging het? Liverpool. En we hebben eentje gelijk en toen voor de rest alles gewonnen. Ging heel goed. Veel plezier, weinig belang. Daar draait het om. Maar wel inclusief de fanatieke Engelse ouders. Maar of dat nou het gewenste effect had? Zijn ze makkelijk te verslaan? Ja. Winst of verlies, iedere club heeft zijn eigen belangen gekoppeld aan de visie van de jeugdopleiding. We just look to see how our boys develop compared to the best boys in Europe as well as in the UK. What we look for is lots of different things. So we look how our boys compete physically and also technically as well. Nou, sowieso is het goed natuurlijk om tegen tegenstanders te spelen die ook een bepaalde winning mindset hebben, om het zo maar te zeggen. Dat, ja, er zit toch een embleem op je borst, dus er komt een bepaalde druk bij. Is het een verschil? Ja, dat is absoluut een verschil. De verwachtingen van de zijkant, de ouders, maar ook wat trainers, ook wel mensen van buitenaf. Als je bij een club speelt, een betaald voetbalorganisatie, zeker waarvan de eerste elftallen vaak ook om een kampioenschap spelen, dan komt daar gewoon druk bij. Dat hou je nooit helemaal weg. En daar moeten ze heel langzaam in gaan groeien. Zodat ze als ze dadelijk 16, 17 zijn, dat gewoon niet meer meetelt eigenlijk. En dat er toch wel wat druk op staat, dat blijkt wel bij deze mini-versie van Wayne Rooney. Na een verloren partij tegen PSV worden de mouwen opgestroopt en pept hij zichzelf nog even op. En wat doen zij anders dan jullie? Het veld groot maken. En wat doen jullie dan? Ja, wij maken het soms heel klein. Waarom doe je dat dan? Dat weten we niet. Om de bal af te pakken. Om het midden dicht te houden, want anders kunnen ze door het midden scoren. Natuurlijk zijn er overeenkomsten tussen de clubs in de manier van opleiden, maar op een aantal elementaire zaken verschillen de clubs toch van visie. I think there's a few differences. Yeah, what we like to try and do is we like to try and progress our individual boys. So we look to try and dominate a 1v1 situation. Where what some of the boys might try and do is try and pass the way out of trouble. We want our boys to try and stay on the ball as much as they possibly can. Ja, ik weet dat de visie van Liverpool voornamelijk is in het begin echt het 1-1. Dus pure domineren van het 1-1. Dat komt ook wel de invloed van Pepijn Leijnders, zoals hij dat hier ook altijd heeft ingebracht. En dat is wel een verschil hoe wij dat nu doen. We kijken toch hier meer naar keuzes maken en hoe je dat samen kan doen. Heel spelende wijs. Maar daar zitten wel wat verschillen in. Zo is nu ook het veld weer wat groter is. Met de competitie spelen wij natuurlijk 6-6. Maar ja, dit is het veld groter op vraag eigenlijk van Liverpool. Maar dat is ook weer goed voor onze jongens om daar gewoon weer jezelf op aan te passen. Dat komt altijd terug bij ons in de opleiding, dat kinderen zich moeten aanpassen. And what about the results of your team? Our results aren't really that important. We just look for developments all the time. And hopefully that our boys improve every single game. But I noticed that you are a little disappointed about the results. Yeah, we might have got beaten by PSV. But you know, that happens. As long as the boys learn, that's all that matters. Okay. Thank you for that question.